Spandoeken en spreekkoren aan de ene kant van de Engelse tuin. Een kanon in het midden, borrelende en knabbelende bobo's aan de andere kant en een muziektent in het midden. Wethouder Frans Somers van Harlingen opende woensdagmiddag de heringerichte Engelse tuin en dat was voor de tegenstanders van de Harlinger afvaloven een prachtige kans om Somers onder vuur te nemen. Afgelopen weekend was de Harlinger wethouder het trieste middelpunt in een Zembla-uitzending over het Nederlandse afval en de in aanbouw zijnde afvaloven in Harlingen. Somers liet zich verleiden tot tenenkrommende uitspraken en menige Harlinger zat met plaatsvervangende schaamte naar Zembla te kijken. De Leeuwarden Courant en het Fries Dagblad schreven er hoofdartikelen over. De Harlinger krant stond dinsdag vol met ingezonden stukken. Het feestje rond de heropening van de Harlinger Roodbaardtuin werd een protestbijeenkomst waar Somers heel wat moest uitleggen. Omrin plaatst zaterdag aanstaande een pagina grote advertentie in de Friese dagbladen met een reactie op de uitzending van Zembla. De troubadour Bauke van der Wouden zag er de humor wel van in de Engelse tuin en zong uit volle borst een Harlinger mag graag eens even chanteren. Want een Harlinger mag graag eens even chanteren. Hij chantert alle dagen heel wat af. Een Harlinger die zal dat niet veranderen. Nee, die chantert van de liefde aan het graf.